Alle tripmiddelen, dus ook paddo's, zijn riskant vanwege de kans op het triggeren of versterken van psychische problemen. Paddo's waren een tijd legaal in Nederland, maar staan sinds 2008 op lijst 2 van de opiumwet. Wil jij dit hallucinogene paddenstoeltje nou toch proberen? Doe het dan in ieder geval op de volgende manier. De do's. Zorg dat je de juiste dosering kent. Voor gedroogde Mexicaanse kauwkopjes is dit 1,5 tot 3 gram per persoon. Ga je er dan ook niet overheen. En als je paddo's gebruikt, zorg dan voor een vertrouwde omgeving met vertrouwde mensen. En zorg ook altijd dat er iemand bij is die niet gebruikt heeft, de zogenaamde tripzitter. En zorg voor een goede geestelijke en lichamelijke conditie. Als het effect van de paddo te heftig is, kan je wat vitamine C of suiker nemen, want dit verbetert de stemming aanzienlijk. Zorg er ook voor dat je de volgende dag vrij bent, want zo kan je je ervaringen rustig verwerken. De don'ts. Pluk paddenstoelen nooit zelf, want er zijn er ontzettend veel en misschien zijn ze wel giftig. Vecht tijdens je trip nooit tegen een onaangenaam gevoel, maar ga juist mee met de flow. Vermijd storende omgevingsfactoren zoals kou, warmte, vervelende muziek of vervelende personen. Combineer paddo's nooit met alcohol, medicatie of andere drugs en dan vooral geen cannabis, want dit versterkt en verlengt de trip aanzienlijk. Dus pas daarmee op. Nou kabouters, dit waren onze do's en don'ts. En wil je nou zien wat voor effect paddo's heeft op Ren's lichaam? Kijk dan naar ons andere filmpje wat ook online staat.